9, 8,
Maar de beste nog geen print, dat is ook wel nodig. Goed zo. Dit mag het ook. Mag het toch weer de voorzitter en de opslagers en ook de zwaaien. Je moet hem assisteren. Dus waar je mag ik niks vragen om die nieuwe collega die scholen presentering omdragen. Omdat je de zo'n steek hoe de jullie gaan kunnen herkennen en overal kunnen volgen op te zetten. Meneer Vlaars, mij goed. En mag ik dan als allerlaatste vragen aan onze oppervlagers, werknemers, om dit het teken van die man, de scepter van de wereldstad, te overhandigen. Jullie slapen zo bij goed. En hier steekt er dan, zo moet je zeggen, in vol ornaat onze Stadsjeugdkunst 2018, Ian de Eerste. En we zijn van de wijk die Ian Toes geweest, met de ceremoniemeester en een paar andere vlagers om het protocol te oefenen en de speech te oefenen. En vooral verschillende, want Ian, hij had heel goed geoefend. En hij wilde heel graag gaan vertellen wat hij van zijn grens had gedaan. Hier, en nu voor de zin. Nou, voor de helemaal lief, dan ben ik eens applaus. Eigenlijk, ik mag het van de dagen schreeuwen. Ik, Ian de Eerste, ben de lieve stadsjeugdkunst van Geleiden. Wie papa, ik ben de derde keer naar vertelde, koos ik de ogen niet te houden. Ja, drijvig te vallen en de sprint voorop in de Polonaise te worden. Met de vasteland 2014 terug met de Vlaamse gegaan. Ben sport om een netcoachère van de jeugdbal. Dat koos je toen. En sinds dit lied ben ik groot feest met de Vlaams. Maar ook koos ik kijken in de voorgangers en tegen. Doe me Nederland, maar ik kan je niet alleen doen. Met het steun van je papa en man, Michael en Obama. Maar ook voor de twee burgers, Glenn en Sam. Ook Hutus komen een feestje op. En dan heb je een geschikte Amsterdam voor me gekozen. Guus Sport, wit als ook lid van de jeugdbal, heel goed die niet in de lijn was gewonnen. En bierspieren zou ik heel vaak in de nieuwsbrief noteren. Glenn van Altien, dat draag ik niet meer. Met de vaste loop, voor echt erop en zet de werkstap op zijn kop. Glenn, ah! Kijk, zo is die grote bullet. En super hier. Zullen we een feestje van gaan maken? Mag ik dan aan Londen vragen om naar beeld te komen? Want die hebben straks een heel mooi liedje gezongen. En het is speciaal voor dit.